Ja, ja, ja. Laat me zo commenten, waar zit mijn zingen? Ja, ja, ja. Ja, ja, Kijk hier als ik kom, jelle vitan als ik check, jelle pushen komen nou op in mijne. Kijk hier, jelle vitan nou zieke wat aan, alle pushen komen nou op, jelle zieke wonen zieke wasie. Ik heb vitan zieke woon op, jelle wonen zieke waar ik is na. Kijk hier als ik check, elke dag en ik kom bij mijn brein staan nou ja, ja. Ik ga zijn nou kom hier bro en ik zet zo lekker dat geroep, ja, lekker gezeep. Ik is lekker gekaas, ja, ik is lekker geauto aan nou ja. Kijk hier en ik zet aan tangen nu, kijk hier. Ik is nou in mijn eigen wereld, ik ga freestylen nou mijn bro. Als ik kan nou bij jou ingaan, ik ga weer nou zieke wijk als mijn bro nou. Ja, ja, hey. En ik zie naar no one en je love it en zieke wijk als ja, ik heb het aan week as, jelle broesje komen op en ik zie dan en die mini, jelle pitana, jelle pitan wat ik kan nou kom, ja, jelle pitan wat ik kan nou check, ja, jelle broesje nou ja, 3 jaar bro, als ik kan nou kom, ja, ik zoek nou vermalen langs mij zij, zoek vermalen langs mij zij, ja, zoek vermalen langs mij zij, Kijk hier in ik zie dan nou ja mijn bro. Als ik samen malen namens in ik zie dan gaat dus aan maar ja, nee. Als me gaat jij man. Zie niet.